Goedemorgen mensen, ik ben echt net wakker. En ik moet me zo gaan klaarmaken voor de fotoshoot van vandaag. Wordt echt super vet. Zo, ik ben weer geschoren. Mijn haar moet ik nog doen, maar ik heb nu net mijn kleding gepakt. Hele tas vol met allemaal leuke kledingstukken. Dus ik hoop dat ik daar gewoon genoeg aan heb en dat het allemaal leuk op camera staat straks. Oh, wat vind ik het toch leuk om te tanken. Helaas moet ik onderweg tanken, want anders sta ik straks stil aan de kant. En ik stond al bijna stil, want mijn tank was bijna helemaal leeg. Nog 1,5 uur te gaan. Hey mensen, ik ben hier aangekomen in Odoorn. En ik ben hier bij fotograaf en oud-klasgenoot Richard. Zeg hoi. Hoi. En we staan hierboven. Zijn we foto's te maken. En dit is mijn blauwe achtergrond. Ja. We hebben net al wat vette foto's gemaakt. Hier liggen mijn kleren al klaar om steeds te wisselen. En ja, gaat het goed, Richard? Ik Ik denk het wel, het gaat wel aardig. ben niet echt een model, dus ja, daar moet je helaas maar mee doen. Het gaat goed. Gaat Het gaat goed. goed komen. Nou, we gaan nog even wat extra foto's maken nu. En die zien jullie allemaal wel op Facebook verschijnen. Dus als we dan toch bezig zijn, kunnen we ook gelijk een sletterige kerstmisfoto maken. Toch, Richard? Ja, waarom niet, toch? Nee, we hebben eventjes een rode achtergrond opgehangen. En hij zegt, nou, zet deze maar op. Dus de kerstfoto komt er ook aan. Zo, tape is even mijn mond af. En we hebben net een foto gemaakt hier voor Speak Up, Stop Pesten. Dit is de organisator ook gelijk, de fotograaf die je net al zag. Hij heeft dus een. Is het een Een organisatie? initiatief Een tegen pesten. initiatief tegen pesten. Dus daar hebben we net even een hele vette foto van gemaakt. Ja. Komt ook wel vast op Facebook ook voor mij te staan. Sowieso. Dus ik zou zeggen, check het eventjes. Zo, ik ben weer thuis. Ik ben eigenlijk gelijk mijn tanden aan het poetsen. En ik denk, ik sluit even deze video af. Eén ding wat ik wel grappig vond is dat Richard, die de foto's dus heeft gemaakt van mij, op zijn foto's lijkt het altijd alsof hij in een hele grote fotostudio staat en zo. Maar hij staat gewoon in een slaapkamer met een bed ernaast. En ja, dat is gewoon super. Ik had echt zoiets van, huh? Ik had echt een soort van studio verwacht met lampen om je heen en gewoon een soort van lege zaal waar je kon staan en zo. Maar gewoon in een slaapkamertje met, ja, echt, dat vond ik wel een heel grappig iets. Ik heb nu net een rit van 2 uur weer achter de rug, dus ik ben eigenlijk een beetje heel erg brak. Echt, ik had gelukkig een Red Bull en wat goede muziek op staan, dus dat hield me wel wakker. Maar ik heb echt de hele rit echt maar een soort zwart gat gezien waar ik in reed. De lichten stonden overal uit en het was gewoon zo saai rijden. Geef mij maar gewoon een zonnetje, dan kan ik echt 10 uur achter elkaar rijden als ik wil. Maar dit was gewoon echt gewoon een zwart gat waar ik zeg maar doorheen reed en soms een keertje een lichtje zag. Maar nee. Dus ik ga nu lekker tanden poetsen en lekker naar bed. Vond jij deze video wel leuk? Geef dan eventjes een duimpje omhoog. Vergeet dat niet. En dan zie ik jullie in de video van morgen. En check even de beschrijving, want daar staan alle linkjes in. Ook naar alle foto's. Dus ja. Yeah.